Je bent aan het werk, maar het is net je werk. Nee, dat klopt. Het is een beetje hoe de honger aan een hobby, ze staan gewoon. Ja. Dus het is een beetje begonnen met de linkerboorman hier. En daar is steeds wat bij jongejongd. Hoe kan ploegen nou je hobby worden? Ja, nou zo op een trekker werken is natuurlijk het allermooiste wat er is. Die harde rommel hier wordt opknapt. Maar het mooiste is natuurlijk om mijn trekker te werken. Ja. Ja. En een zwager van mij, daar is het 20 jaar geleden ongeveer mee begonnen. Die had een boerderij met wat maisland erbij. En die ploegen zelf, en dat boer net altijd liggen goed meer. En toen liep uit dat ik boord daar. Dat zat waren beneden toen begon te ploegen. Maar ja, er kwam steeds meer ploegwerk. Dat ik hoort eigenlijk net meer aan. Dat komt op Del. En nou stapt niet om niets en niets maar zijn vrouw nou van de trekker af, wat die er aan de hoorn. Weerwijn. Aaien, sparrie we wat. Ja. Je leest even aan de kant. Ja, en Joost die niet eens op de douche op de hoorn. Ik denk die geniet echt van zijn hobby. Ja, dat maakt zo best nou. Dat een moment in mij ontkwam. Nou, mij net, dat wil wel lachwekkend eerlijk zijn. Maar en toen had er even de grondvlak maken voor het weerbike. Wat is er zo mooi aan ploegen? Ja, nou boeten wijzen. Ja, mooi in de natuur op het trekker rijden. Ja, het bewerkje van het loon. Dat is wel wat. Van Greenland en Zwartloon, weet je. Ja. Ja. Hij ziet er zo heen, dat lijkt er toch prachtig bij. Ja. En hoe lang kun je hem dit hier nog genieten van je hobby? Ik denk dat het laatste Je wordt waarschijnlijk het laatst. Je hoort het laatste stuk. Want we zitten wat laat in de tijd en de boeren die wil ik terug. Maar dit is dus de ploeg. Dus dit is de ploeg. Je houdt hem maar op. Mijn vader die is 90 jaar geworden. Die moet 2 keer per jaar voor controle naar het MCL. Omdat hij keelkanker had. En omdat het altijd alle wandelaar was. Nou ja, dan vond hij dat gewoon van als ik voor controle naar het ziekenhuis moet. Dan loop ik er wel heen. Maar hoe vier je het toch dan? Harlingen, MCL, 32 kilometer. De afgelopen keren zei hij toch wel van, nou, ik kan wel merken dat ik moe word na de tijd. Hij zei, de sleet zit er wel een beetje op. En ik zei, nou pa, dan moeten we eigenlijk nog 1 keer. Als je dan 90 bent, ik zei, de laatste keer, ik zei, dan lopen we met. Het is wel leuk dat ze mee bent dan. Ja, voor een keer? Ja, Voor een keer, ja. Voor een keer maar we met. Ja. De symbolische tocht ook, hè? Ja. Knappe prestage, hebben we niet dan? Nou. Ja, dat kan je voor jezelf zeggen. Maar wel een knappe prestatie. Ja. Ik souffleer wel wat. Ja, dit kan er allemaal uitknipt, hè? Gezellige ploeg, zeg. Het zijn gezellige mensen. Ja? Ja. Nou, dat kan wel. Ik kan wel wat enthousiast van. Ja. Maar hè? Je zei net, nou wat vind ik dit buitengewoon leuk. en nou ineens het bescheiden. Hey. Ja. Volgende keer maar weer dan in de Hoe is het? Hartstikke goed. Mooi. Waar hangen we het dan hoor? Onderwijs? Van alles. Ja. Al van alles. Al vroeger. Herinneringen opheljen en dat soort dingen? Of, Ja, een beetje wel. Vooral rondom andere wandelingen die we wel meegemaakt hebben natuurlijk samen met elkaar. En wat is nou een typisch verhaal dat je bij hem past als familie? Een goede voorbereiding op de bergen. Ja. En was hij 5 keer de Cediek op en aflopen. Ja, zeker. Toen was het wel klaar. Toen dacht ik, hier trek ik de Pyreneeën wel over. Nou, dat werd een zware bezoeking. Nou, succes met de laatste loodje. Ja, dankjewel. Tot straks. Tot straks.
In het hel, hè? Ja, gelukkig wel. Ja. Het was achteraf toch een zware tocht. Ja? Ja, het was te warm, Oké. wat dat betreft. Ja. Maar je staan er nog wel aardig kwik bij. Ja, dat komt omdat ik toch jong ben. Oh ja, dat scheelt. Nou, welkom. Dank je. Helemaal gelopen? Ja. Nou, zelfde schoenen als een half jaar geleden? En heb je wel meer patiënten die erin komen? Of, De meesten wen je dichterbij. Oh ja. Of in Ljouwert. Maar oors komen ze al vrij snel met de wijn, hè? Alsjeblieft. Hartelijk dank. Ah ja, dankjewel. Alsjeblieft. Ja, hartstikke bedankt. En haal je koffie voor al je patiënten? Alleen nog van hem. Omdat er zijn eind rint. Maar als er meer binnen die zijn eind rennen, dan krijg je koffie van mij.